bos met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haase. Waar tinkstolen, Harry? Oh, wat wie dat een mooie trouwerij, wester, Herr Koninghert. Ja, nou, ze is dat wel, ja. Wat een bijzondere bruiloft weer dat van koning Skip en zijn vrouw, hè. Wat een feest, ek. Oh, ik wil trouwen. Maar mijn waar dan? Mijn knuffelpop, Lieske. Ja, oh, ik vind haar zo leuk, hè. Ja, oh, ik ga trouwen. Ik ga trouwen. Harry. Wist toe wel of zij dat wil? Hast haar wel vregen? Nee. Ik zal haar vregen. Harry. Poppy. Ik bedoel... Lieve Lieske. Vostro, mooi mij trouwen? Oeh, wat een verrassing. Even denken, ja? Ja. Ja. Oh, mijn lieve Poppy. Ja. Ze zei van ja. Ach, Harry, wat mooi. Ja. Maar dan matte je hem wel 2 ringen, ha. 1 ring voor die en een ring van Lieske, hè? Oeh, ja, dat is ik zo. 2 ringen. Een ring van mij en een ring van Lieske. Ja. Ik kom zo weg, hè? Ik kom zo weg. En Harry, en trouwkleren voor zelfs, hè? Hé, wacht eens even. Dus eigenlijk te grut voor Harry, hè? Nou, zit mij eigenlijk volle mooier, hè? Zo chic en prachtig. Aha, wacht eens even. Ja, dat is mooi. Die past er krek bij. Snottegaasje, waar vind ik nou 2 van die ringen? Ja, die matten wel van goud wezen vanzelfs. Heel mooi en zoer. Dat jertza. Nee, dit is geen ring. Nee, dat is geen ring. Nee, en dit is geen ring. Tja, wat een mooie bruidegom zou ik wezen, hè? En Dolieske, wat zij stierf van? Dit zou vast een mooie jurk wezen, hè? Van die? Maar Lieske, hij is kerstvolle beter met mij trouwen, hè? Ja, ik ben wichtig en belangrijk. Ja, en ik zag er duur en prachtig uit. En ik ben de koning van het bosk. En dat zou sto mijn koningin wezen.
Tja. Ik had dus geen gouden ringen. Nou ja, hindert niet. Ik had hier een elastiekje en die past wel in mijn vinger. En even zien. Oh, hier ga ik nog een elastiekje. Van Lieske. Dan heb ik dus 2 ringen. Oh, hartstikke leuk. Dat kind lieke goed. Zit er echt wat gek in uw huwelijk. Dit ziet er wel prachtig uit. Ja, de hoed past er mooi bij en toch ziet er echt prachtig uit. Ja, Ken je niet echt? Ik had 2 ringen. Ah, Harry. Nou, wat vind je ervan? Dit wij net een prachtig stel. Haha. Grappig, ja? Nou liek het krek als jou Lieske trouwen zullen. Ja, inderdaad. Dat klopt. Maar dat mij net. Ik ken allemaal Lieske trouwen. Oh ja? Nou, ik vind Lieske Oors echt heel erg leuk, ja. Nou, dat ha ik ons nog nooit vernaam. Jou op. Nee, ik ha vol 2 gouden ringen. Hele mooie, dure. Oh ja? Oh ja? Ja. Maar ik houd van Lieske. Nou, ik... Oh. En jou? Houden jou ek van haar? Houden jou zo volle en zo heeg als deze BM van haar? Nee. Nou ja, wel een pietje vanzelfs, maar net zo heeg als deze beem. Maar ik wil. En do ek van mij, hè Lieske? Ach. Ach, daar binnen de bruid en bruidegom al. Achte onwezen. Sipke de Tjoege, hartelijk welkom alweer. Harry Haze en Lieske Knuffelpop. Harry Haze. Ja. Nemsto Lieske... Ja, hè? Ja. Ja. Oh, Lieske. Ik houd vandaag. Ja. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.